Guys, ik hoor nou, ik moet zitten bij die eerste trap. Je kan het doen, zie je. Je kan het doen, is. Ja, als ik zit, dan voel ik van mij die water van mij. Hij wil mij beheer, ik wil mezelf beheer. Water, ik wil mezelf beheer, niet die water had er niet beheer, niet meer. Ja. Zat, zie je kan het doen. Ja. Guys, ik kan niet. Ik ga maar wachten tot de Leila komt en voor mij kon helpen. Ik kan niet. Ik kan niet gaan zitten. De Leila misschien komt inspringen. Die expert, Spider-Man. De Leila! Kom gewoon uit! De Leila is nowhere to be found. Guys, ik wil graag. Nou is ik nog bang met prik als Bobby water en ik is onder. Ik kan niet meer, niet. Guys, ik ga nu iets doen. Ik wil mijn boot leggen. Guys, ik wil mijn boot leggen. Guys, ik wil iets doen. Maar ik weet niet. Guys, ik krijg niet mijn balancie. Wat is het? Iets is... Daar is ik los. Meneer doen. Forceren, je ziet die kan niet. Guys, ik kan niet. Ik is eerlijk, ik kan niet. Oké, zit nou. Zit nou. Zij is me nou klaar, Nat. Ik kan zitten, dat is niks. Ja. Kom het zien, guys! Kom ik er de eerste keer gaan proberen, man! Ik zat! Wie is de Kobo Rising? Is te groen achter mij. Rijd nou, ga naar bij die... Zit bij die andere trap. Nee, wacht en nou, mensen, als je bij de eerste fase komt, je moet mensen laat je kalmeren en zo. Ademschip. Als ik aan is, als ik aan. De Leila, kom, denk gewoon voor ze. Guys, even laat mijn voet daaronder voelen.